Exewara YouTube, it's your boy that the baby. Welcome to our YouTube channel. Just sit to the middle alone. Okay, it's your boy. House. The vegan server star na It's your boy. Very easy. My Insta handle. My Insta handle is Black Paul. Sure. Sure, it's not your boy, it's your Jan. As the DJ. Sure. It's not bad. Sure, James Bahan go. Here I go. Here when it comes to England. So, sure, it's your Jan. See a bomb on IG. Check it out. Champagne party. Wow. Yeah, guys, and Well, ladies and if gentlemen. it's your first time here, Everyone says this, yo, Like please and like, subscribe. yes, As a big please, and comment, So, comment. dat de baby zei wat brengen ons vandaag hier. So, kijk wat, nee, maar ik was in een iets praten. Recently gebeurd, zie. Recently gebeurd is Valentine's Day. Cook. Valentine's Day is now December, after December. Yeah. So, what balance, like what happened December, Joe, to be Valentine's to be like the second month or two? Why not July month? Why the second And month? not in January. In January. Fix. Right. Hoe kom Valentine's like? En hij goed dat het festival gebeuren, het is nog gebegeerd, die verstaan. Hoe kan nog hier zitten? Ik moet nog poppen. En die zak is January. Tegen je. Word je zo lijf. Dat is nog January. Nog Januari nee. Hoe waren die kinderen allemaal maken, iemand zo op een atje? Nee, ik bedoel like een probleem voor zin bro. Of waar heb je? Hallo heb Chicken on the shoes, rather be as it's festivals, bro. It's not like we don't know what happens when it's festive, though. Snake. Ja. We all know what happens when it's festive. Then you don't. What are they cutting on with oxygen? Groot tomates aan. Tomates, yeah, bro. Dat is You feestig. can rely on the sun. There's a long night. Groot tomates aan, you know. So, as I be Valentine's, ik say, so ik moet be kies a koop. Maar je dan zo sing, groot tomates aan, you know. Ik moet be Valentine's gives a koop. Nou luister alle love songs nou. Het groot dommakers nou voorbij, nou is het love songs. Honey, you don't mama. Ja. And we know, though, let's face the facts. Scan money, Ja. Kan we dit Valentine's Day, James. Hoe was het Valentine's Day? Ik was nog een lang distance Gaat. Ga. Valentine's was een zaterdag, bro. Yo. Ik bedoel, hij heeft een Valentine's. Kijk, je weet maar een long distance. Facts. Ik heb hem niet. Ik heb niet. Anyway. No. Oh, check it on the past then. Yes, because no, Facts. Maar je kan me nog eens hoe was Jelle? Nee, maak je niet wat plannen zo. Yeah. Oké. It's open relationship. Nee, it's open. It's open. It's open relationship. Ah, Oh, nice. So, let me start here. How was the Valentine's Day? Ish, bro. Ali no lang trekking, man. Je kent That's Vreemd. Oh, So, dat is nog een topicje. Zoals je praat van Valentine's Dag bij mij, joh, dan praat je van een normal dag. Als je van, ik zal er gecelebrated, verstaan je? Ik zal niet gecelebrated als ik gevreed. Ik zal hem ook weer zo celebrated, joh, verstaan je? Maar dat depend ook, man. Dat depend ook, joh. Like, die buiten is te arawaas, joh, joh. is een madame, je gaat hem niet. Als een nadag, ja, maar jong, daarom depend ook op je kind waar jij moment had, man, verstaan je? Ja. Anders komen we van een ernstige festival af. No, wat is het dan? Wat een kind. Obvious. Wat een kind zoekt je, joh. What's it going Ja, to papa, Wat je een wat een kind zoeken. Wat een kind deserve een ernstige kiefer willen. Nee, goed, ons vraag is nog wat chill. Verstaan je? Dat is ook zeg obvious, een kind, like. Dat ik ook ken, man, die zijn nou een kind, die, joh, ja. Geen karaktereigenschappen of mensen maar los. Obvious. Kom, we maken het easy voor jou, net om jou te aan. Net een loyal sweetie. Dat is echt maar fijn. Basically. Easy. Yeah, it's not loyal. Net loyal. Even if it's an alien. It's just Zo ID praat.
Yeah, he said even when the face can't decline. who say that? Beggars don't choose. Beggars don't choose. Loyalty, bro. Yeah. Baie belangrijk, Joe. Mama, angadala, Joe. Jy was beter as my hart nog 'n brief oor van 'n sweetie, Joe. Dan ken ek hy oor. Verstaan jy? I disagree with fun. Hoe sê jy? Dit is man. Convera. Nou explain, Joe. Okay, ja. Dis nog Yeah, maar anyway, May Valentine's Day. Yung kena ni Jola kiyo, what? Ew. Ay, What do you mean you can't Eh, enjoy kena it? okay, what is my relationship Thanks, thanks. Enough for a udon. Sa kanya situation. Relationship ah. As a katiman, anda sa baro. Don't varen happen of Valentine's. Op Waar het julle het? twee. Varen happen vir hy. Uming. Sinds jy mos nog nie ken nie. As jy Ja. 'n situationship of wat. Varen jy gedoen vir hy dag of Waar wat? het ek gedoen vir Valentine's Day? Ja, of het julle twee eens gepraat hy dag. Nee, I choose kay. Waar het ek gedoen vir Valentine's Day? Maar ik ben die join op long match gezien. Ik heb achternaam ze game staan. Liverpool. Ik dacht, klaar. Next text. Wat is het tekst? Next Ik call. krijg niet zo good morning tekst. Yo. Yo. You said I need a good morning I text. see Okay. night tekst. Yeah, only choose. Kiaba Maiza. It's time for you, ba. Good morning tekst. Good night. And apparently die girl ergens is 'n full foto's hulle post op sy WhatsApp status. Ergens flowers. Yeah. Yeah. Yo. Yay. Andadala. Ah, yo. Yeah, what tell you what we pray. Oh, William said, "As gaan we join." Nah, dog. You say, Valentine, ish, no. Same as this guy, dog. I just woke up. Next, good morning, nothing. Niemand praat met mij nu. Yeah, bro. Sing alive. Yeah, we're pushing this year, 2026. No honeys this year. Hashtag no honeys this year. "No hands." Only chicks Man in the back. disagree. Yeah. No. That's all I need to women, man. That's all I need to women, man. Huh? Ken. Yeah. It's long distance. Yeah. Nah, dog. Ons How's the hoor. long distance going, bro? Para ik Dat is na. Ik lag op begin. Toen vreeg je long distance of weer dat je probeert die mensen reden. Nee, en we gaan die kan die kan is net in KDBS. Nah. Nee, man, die mensen reizen met z'n lang. Dat is Nee, hij ik niet, bedoel, man. ik bedoel, voor echt met de kassie wat gewoond is, hoe freak die kas. Straight. As long Ik kan distance. maar beren zijn maar Even door dus long distance. Ga naar mooi man. Hij wil so die van die Papalelo af tot een KDBS maak het nou long distance. Hij eens kan die mensen zien voor hij Valentijnsdag. Efforttions, you know. I mean, like, young, I see some very dog. It's not Dat is even reeds, Joe, wat ik je verstaan. Eén nog een check. Mensen zijn een andere province of. Yeah, thought check you. Mensen aan een city of aan een province. Kan je mensen zien? mensen around. Nee. Kom maar, master man. Oh, met Ja, jou. man, die man van dan We geloof. gaan niet te veel aan die man. We gaan niet te veel bij die man aan die man. Ja, moet daar nooit doen broer. Yeah. Vraag. Yeah, I was now trying to cook this one as well. Ik kan maar eens op hij pose of WhatsApp. Ik kan wel Hoe was die trap abuse nou? Was niet. Waarom maken we het bij hem? Terwijl we niet tragen. Yeah, gimana? Yes, ja, man. Dat is goed. Dat is wel onzin, man. Dat is niet bij je. Verstaan je? Dat is hier om te praten. Like. Okay, by the way, fine. They are choose a post nog steeds icon, verstaan je? Maar je zeker maar net gehyped, als we je zien niet, man. Ik heb die oude gehyped. Ik ga je tekst wees. Ik ga je tekst To be wees. honest. Waar ik kan zeggen, jong. Zij komt van me, jong. Ik hoop je weer je vrienden gehyped. Ik wil. Van helemaal nog zien, ik is nog daar, verstaan je? Toen check ik ook geen eens na. Toen zei ik maar net, nee, ik heb het niet gehyped. Als ik ken, like, verstaan je? Yeah, die man. So,
And by the way, I nee. see. Ons Still, noem nie it's naam. scary because As daar gaan nie public ding. Probably ding van Joe, like ons praat die persoonlike goede hier so nie, Joe. Dis maar 'n relationship status. Ja, dat is niet de relationship Oh, state. jy Maar ek en die mense is vrij, die man is niks iets over, verstaan je? Dis maar net kondo wat wees wat van. En die mannen ken wat is die rede hoekom ek vir hulle geheid het, sien jy so. You as, jy sal nie weet nie, maar one day is one day. Ek Hulle ken ken. haar nie. Moet jy waar Oh, jy yes, gaan ik ken. moet het halen. Ja, kijk je James, dis 'n vraag wat ek wil vra man, sien jy? Sinds ons mos nou dis liefde man, sien jy? Strijd. Is iets wat gehappen het man. Like om te sê, ek ken hoe view julle Rishanti. Is 'n proposal wat gehappen het in die papel staan. And it's like a proposal they cheat on your mouth. Ja, it's a flow, man. Ek ken hoe view jy daai. Ken jy vraag jy daai? Flow. Dan as venue a problem as you propose. In the Good proposal. question. Yeah, dog. I feel like, yo, As venue a problem. Ek voel die venue is 'n probleem vir. Hoe jy is. who is one? Nah, Hoe you, kom voel jy Maar so? voel jy venue is 'n probleem? Ek voel my venue as 'n problem. Yeah. yeah. Ah, Hoe kom voel No, jy? dat ja. No, Hoe voel jy Siana? Hoe voel jy? You know what, choose. I feel like it's very important om like die regte moment, plek te kies om te propose. Verstaan jy? But- Vir my is 'n daarom is But- 'n probleem by my, verstaan jy? But what if jy het gemik op die groep? Nah. Ek vra man. As in, Nee man, ons het rol anders by die oh sorry, yes. Ek bedoel No, yes. Julle gaan mos nie op die That's groep groovy. gaan trou nie, but julle het gewoon Jy ontmoet by die groove, die man Love at first sight by die groep. propose by die groove. Propose by die Nee, groep. kaya mas maar by cheese throw. Straight. Trek maar sommer in dan 'n pause daai. Ja, maar kyk, as ek nou 'n venue sien, nee, shit aan. Nee, venues is baie belangrik, chance. Like, daar is dan 'n moment, imagine you kom sê jou kinders, verstaan jy? Om te sê, jong, waar ek my, ja, ons is waar, jy kom sê jou kinders, jong, wat ek doe, sal jy kry wat, ay, Hey, wat, cheese aan wat, jou. verstaan jy? Ja. Propose by cheese. Op een manier, Ah, jy is dan die yo. mens wat nog steeds die kind kan kom keer om te sê, jong, die kind moet nie drink en wat, verstaan jy? Maar jy kom maak so goed te lyk, op die groove. But I feel like now that Okay, nou wat is die ideal propose plek vir julle personally? As jy al van dit gedink het. Nah. Jy nog Ja, aan dit gedink het. ik vraag me nou een andere vraag nog, die gedachte was nooit daar nie. Vraag me nog een vraag wat ik nog niet weet. Niks nie. Nee. Proposal plek van my. Shoot. Ik Okay. raak iemand in, hoe iemand wat ik kan Zet hem zo zeggen. aan. Wat is die proposal? Waar wil je trouw? Of waar wil je... Of waar... Kijk, als men honeymoon gin. Kinders na daarin is die plekke toe gaan. Bro, ek is 'n Jan broers. No. Hij is nog white Waar wil wedding jy die met kind my. van? Waar het Hij is nog white wedding. Terug Yes, die Jojo kid, why didn't we also go white wedding? Dat wat op hem te kwijt wil. Safe hem. Zeker. Dan moet hulle miskien betaal vir hy white wedding. Je moet niet, je moet niet die zoet krijgen. Why didn't you speak Paris toe gaan? Toe speak wil Saudi Arabia toe gaan. Ah, maar ik heb nie bro, ik heb like. As ek 'n dol vat nie bro like. Ek is mens daar my dol maak laat. En dan moet die dollars op fantasy. So ek moet hy. A drome, verstaan jy? As iemand 'n droom om te sê jong sy wil eendag like 'n white wedding, sy wil waar wees. Ek moet nou maar daar is om te sê jong kan hy goed te waar maak vir haar, verstaan jy? Van kom te trouwen hier als je. Verstaan jy? Trouwen is niet. Dis maar net naam nie man, dis maar net 'n naam daai nie man. Dis jy jong dis ook getrou. Jy wil ook haar die groot tatas as. Maar ja, is no. Ja, maar hij is wedding zo. Napa. Straight nie. man. Maar wat mag wij? Hij is in Napa. Hij is een groot tatas aan. Nee, maar is toch in Napa. Twee mensen nog steeds twee mensen. Ja, ik ken maar hij zo. Ah. Zo, dan gaat het. Mensen hebben die notion van om te zeggen dat wanneer mensen trouw, de sfeering is gewoon stop. Die sfeering Ja, stop zie bij dat jou niet. shoes. Nee, maar kijk, ik voel, ik ken niet was 1990, hoe was het ook zo. Ik was 2000. Ik voel dat 2000 zo, je was daar niet. In terms of, denk je die sfeering gaat Lifestyle, stoppen? lifestyle. Ja, die film, ik voel De sfeering sfeering zo gaat af. niet stoppen. Nee, is no worst man man aan Kijk, doos choose. ja, paf. Ek voel ook so as. Het is easy om dit te doen. En dit is net like 'n jong as out is. Al both sides bro. Nee, die rekker gaan zeggen, ik heb hem ook Verstaan gezegd. jy? Especially in Papelelo. Van Papelelo is klein. bro. Dat is ik ook, die is ook lekker. Bro, you can't look like a single kind. Yeah, again, I just no way. We probably had
elements. Oh, yeah. So does he blow me problems? Hit up his elements. You care? Ons ken oxygen. What's that, bro? His elements, you know. Ons praat net die waarheid, jong. Okay, woede. It's unfiltered. Maar bro. ken je wat is die ding dat hoe kan ik nou zeggen, the probability of that happening, of the percentage of that It's bio. happening, is 99%. It's by a world, bro. It's by a world. very possible. You probably chowed and who got chowed last night. Yes, last night. Yes, Especially festive, jong. Hy goed het hem al gesien, bro. Like, straight. So, do I have a chief forgive you? maar voor ons naar die toe gaan. Dat is niet wat ik vraag, maar toch ook zo anders weer geworden. Maar het zit er mee gevraagd, but that's actually a question statement. Zeg nou, sorry, ja, hou me, dus Sweden. Je is vandaag bij mij, staan je. Dan doe ik mijn business met je Sweden. Dan gaan we gaan doen ik mijn business met je Sweden. Dan gaan je Sweden om naar jou toe. Same day. Same day. Like, voel je die difference? Like, can you feel a difference? Like, man, someone was cooking here. No. Others feel the like, others feel, but fully like difference because me personally, don't get the full Die sal toch, man. because Ik denk dat kom oké. they fully in fun. Nee, jong, man. Full meaning I Kijk, je daar niet, man, aan choose, man. Moet ik gedaan? Jouw brain is, ja, eigenlijk is dat, jouw brain is niet daar om te zeggen, hey, jong, wat die. But even En hij kunt ook, die way ook nog, dat hij moment gaat aangaan, verstaan je? je gaat kan ook wat zien, is jong. het? Als je nog wat noem je het? Nou niet zo goed, dat is bij strong language, but say mensen als je masturbate en je kan nog. Nee, is not. Die zal voelen, Niet is in not. naughty, but niet in naughty, but orgasm. Die orgasms aan matter nou die mood change om te zeggen, no man, die monies was ek en die guidance is verstaan je of wat. But in terms of say no, Too much details now. say no city orgasm, but they gaan naar jou toe, ze slagen guidance. You're not gonna feel it. Then you are full. Because that thing is made to go back to its regular size. Even wanneer dollar kom kram ook. It goes back to its regular size. Je gaat niet voelen om te zeggen, no, die kan niet, no, baby, die uitgepushen, no, say no. Nee, maar dat valt tijd als je dat moet. Obviously, but that is no, obviously, je kunt dus anders worden dan de birthday, verstaan je? Ja, maar die smash op, man, je gaat dan voelen, man. Die smash. Die man is nou weer gesmash. Dan komt pull up je Maybe like an hour later. Een uur nadat, dan kom je naar jou toe. Hour later. Bro, yeah, you saw it because You there saw is it, an opening. Denk je dat zo? Dog. Niet dan zo. Ik ken hem zo. Zo je daar helemaal nog komen. Nah, but you know, hey, you don't see now. In terms of Ja, maar ze hour later. as you verify, Veel later, teruggekomen. you don't come do that, you verify. But as you so you verify and you come realize later, I seen you. Even if you, as you I seen you, actually, is actually opening, but you too gaan. Ik ga niet onmiddellijk doen, ja. Maybe more als ik kan opstaan en maar er toe gaan, you know. But like, als je pizzas en you see, dan ga je zien, ja, actually. Je denkt dat die is hier gekomen. Dat is straight. So that's why ik zei, jongens, ik kwam an hour ago. En hij kan komen, now obviously, je gaat voelen. Obviously. Je gaat ook voelen, joh. Yo, what Een keer een gevoelig aan en niet Hey, zo. that is funny, because you know, sometimes, als het denk zo, yeah. Extra large pot. Je denkt dat die. Nee, je denkt. Je een pot. Hij dan werkt bij zo, man. Je denkt aan het en je moet, hij dan moet hier naar doen. Trek. Span. Tot ik dan hier en gaan, you know. Als je dit iets dat je komt, dan gulp je. Nou kom je pak die But because, what? Je kan je net inpakken. Er is to be a suspicion als je net komt en je pakt alweer gewoon en yo, what kind of? Allee, dat gaat te veel. Dat gaat te veel. Nee, maar ik heb nog een vraag van jullie, Jens, man. Ik zie, als we video's, ons alle video's opgooien, van die dollar wat zo. Ik ken niet eens het Rostelo, whatever, maar als kalle dollars zien. Aan die winkelen staan. Wat praat je, jong, papeleren zo keizer, wat.
Verstaan je? Alles zie. Kom maar zeggen, dat is rechter man. Hoe voel je je? Is de dollar wat je gezien in de praat zo op heel lang? Nah, ik heb al across gekomen zo mensen. Straight. Ik heb dan een Swedish opbereid wat like say jong, I prefer populaire outfits, you know. Cause I feel like jong, alles outfits dan is die man, I feel like maar. Ik wil eens zeggen, man. Come on, let's watch our tongues next. We're not trying to stop. Yeah. We just boring. Praat man. Yeah. Nah, niet in a bad way, but like, I feel my like jong. I see the cell in man. No, Die wat, die vibe of wat? the vibe. The way hoe die man alle treat, verstaan je? Cause alle voelen het heel. Alle clash man, alle is a kid. Teachers, ze willen jullie zeggen, maar willen hem ook zeggen, you know. So, Don't just say to it. avoid conflict. Nee, maar we mee kan man. Ja, Even aan of hier. As well. Nee, wat nee. Als je ook kan kijken, zoals hij kan er zo. Nou, ik kan nou, recently, like, no, currently. Als je nou bij die groove kijkt, als meeste net, like, kom colored kunnen. Ken je bij ons, die beetje zijn jammer. Als men ze altijd zo niet man, verstaan je? Het altijd gekregen, ons wil pull up, stones goed en fingers. Ja, alle komen in ons gaan. Het schaars wil pull up, maar nou pull up alle aan, verstaan je? Maar nou dan moet je nou één ding kennen. Zoals hulle sê, ons is die rechte man. Nou wat maakt het ons populaire sit kinders voelen jong? Onze rechter man. Ons is die rechte man. Good, very good. Yeah, question. that's a good question. Very good Kijk, question. personally. Oké, wel, hulle moet in de papier, hulle kinders gevraagd, hoe komen ze, hulle ons slechte mannen? Kijk, I feel like yeah, die reden waarom onze kinderen voelen hier. Populaire mannen is hier. It's because die mannen cheat. Maar die probleem is... No, honestly, mannen cheat. Cheating is universal. Dat is toch die man wat het shit in Have you ever? Cheating. Nee. Baul. Nah, but like, honestly, als je aan andere op, als je die social te gaan waar je ziet een populaire man als varken, wat bedoelde? It's cheating, though. En dan als like baby daddy issues, you know. I suppose I met die baby daddy issues ook hier. Het is een populaire man spelen met een grote rol en dan What? Maar zie je reasons wat je nou daar gesteekt hebt. Van, ik geloof dat je reasons krijg je makkelijk van die dollar af. Dus oké, nou. Nou denk je niet, like, die colored kinders van hij kant. Voel hulle, praat hulle ook misschien zo, hij oud is. Dus kom hulle kom hulle die kant toe. Maar toch maar net de proximity thing. Straight. Straight. Shane werkt vice versa. Je denkt proberen daar, no one's man. Je wordt verveeld van Ola. Die is around Ola. En dat is ook die ding man, die andere ding. Die kunnen zich streng vervelen van ons. Van Ola. Yo, I don't see that scene. Hey, bro, die man. I can see you aan, bro. I can see you nee, zien man. She my kitty. And the thing is also actually, they don't like the mystery for dollars baie belangrijk of voor allemaal. Verstaan je? Not knowing a person. Is baie belangrijk. No, hierso is like allemaal ken allemaal. Ja. Player winner. Die kansen dan is like I don't know. Loyal. Als komt nooit die context van cheating. Oké. Die context. You can't relate. Kijk, Verstaan je? context. Maar je hebt nog niet context hier. Zoals man het zeker man het de proximity thing. Verstaan je? Wat niet is altijd maar. Verstaan je? Zoals die nieuwe mannen. Kijk, hier zoals oude mannen. Je hoort dan. Ja, maar hulle is ook Yeah. Ja, dat maakt zin. No. Dan moet hij autisme ook een beetje komen klaarmaken in populaire ook. Nah, but as well now. Hoe check je? Ons het nog maar een andere zijn. Actually, Onze Harry's die kan, even being honest, die kan er gewoon niet in. Color kids. ik heb nog niet gezegd. Ja, Maar dat is wat iets wat- hier kant, what's happening? En Ja, dat Ja, ken you die know, mannen. die ding van, die vier wat die mannen van die oor kan nou. Van onze kinders die kan. Onze kinders komen hij voor. En hij pokken en hulle, zie, hij denkt, joh, die mannen vier, hè. Ja. Nou, ons die kan
We used You to. used On scale, yeah, die mensen zo, man. Ja, maar dat is een podcast. Oh, maar die kan net zo aan de gang op zo, die ik maaien. Draaien. Ik wil bij Joe, Ze man. hebben het hier bij je. Ja, dat ben Maxen, I man. wanna put my nail in you. Wait, say. Wanna put the what in the what? Ja, ja. I wanna put my nail in your bang. Wanneer het Maxen? Nee, Maxen, machine. Dat is kan wezen, you know. That's where it is. En dan nog iets, man, als je erbij zit. Hoe was festive, man? Jong, festiviteit, het is een ander ding geleerd, jongen. Festiviteit. Kom eens zeggen, bro. Die main rule van festiviteit. Kom eens los die ding. Especially like een... Kom ik zeg maar niet voordat het weer aangevat wordt. Like, kom eens los die ding met ons zeggen, jong. Het is festiviteit zo nabi is, hoor je, jong, als je ons loopt draf. Ons loopt gym. Ons kijken onze bodies. Verstaan je? Broer, festiviteit nodig je daar en festiviteit nodig zaak, chance. Festiviteit nodig zaak, bro. So basically, een man moet eigenlijk zeggen van... Zie je die tegen? Ja, het is. Aan festiviteit nodig zaak, I chance. thought it's easier said than done, I choose. Verstaan je? Ja. Dat is hoe ze gaan is, man. Die gaan is... And where the Yeah, mommy ja. said, though. Ja, This ja. man where the mommy said. Waar die mami's die van alle parties, but as soon as festive is around the corner, dan word je net heel summer parties. Summer party. Ja, Bro, we don't care about Maar we summer gaan in parties. december. Samen gaan we december. Mm. Maar hoe komt december dat ons camera is samen? Nah, let's me zeggen, is het november. Je expect no progress en hij man zit dit. I mean, you know, morgen, nee, ik ga niet morgen niet. De tijd is niet te slieren van de squads. Ari, Consistency, dog. praat van summer parties, nee. Hoe voel je about dollar wat, like, wel self-post, Insta, WhatsApp, Facebook, Wat? TikTok, Wat? Snapchat, The test level. Nee, omdat ze is de thirst therapy, but they post like Bikini vibes. yeah, the body always what that. to what to what. Nah, look, Yeah, it's no problem. honestly, that shoes for me is not a problem as long as it's not my hand. Yeah. Yeah, ek is not like. Okay, jala twee. So, No. Kan go die man iets. Kan go die twee man iets. Dat is fijn. Je komt krijgen die aan, hè. Je ziet op dat Insta. Die kan posten en wat. Die voelen op de man, die kunnen je typen wat, verstaan je? Daarop approach je die kunnen, maar dat toon je fijn. Zal jij op je stage komen om te zeggen, hij kan toch om stop om te zeggen, je mag weer zo goed. Hij is niet aan. Nee, die komt plam, die hoort niet dingen. Die komt plam, dat toon je is nou. Ze is nog je toon. Ga je hem nog om stop om te zeggen, je mag weer. Okay. Okay. Ja, ik voel like, yo, here's my shit. Ik ga je zeggen, sweet camp. Kom eens. Verminderen ons een beetje die fail ways, man, you know. Like, ik zeg niet, yo, money skin, don't show skin, you know. Face, but not as much. Because what if now? We're my chance. Kom eens zeggen, yo, ons is bij die trouwen. Nee, is bij die trouwen. Ons moet een slide maken van je foto's en maak ons een slide van je bikini foto's. Hoe ga je als een sweetie voelen? Als je dat gelijk kijkt. Ga je niet voelen? Because mensen kijken, you know, yeah, oh, je was een zo mens. Je was een zo mens geweest, you know. But ik denk niet in vandaagse generation. Ik denk niet in vandaagse generation dat zal een scam te zien. Remember dog, nou. Als je net ons verliezen wanneer. Je ouders is zo, hè? Thanks. Je ouders komen zien, hey, yo, oh, die mensen maken dit zo goed. No. So, choose. I don't think ik is willing om. Okay, die social media. But it doesn't mean you ik ga niet met mijn sexy chance. Ik ga niet met al mijn moeilijk. Yes. I want you to look good next to me as well, you know. But die social media, no fool about it happening like in real life, because we seen a lot. Als we die lopen met een rok, elke keer als die loopt, dan moet hij die rok aftrekken. Maar ik kan het gebruiken om niet die rok aan te trekken. Want elke 2 stappen, 3 stappen, wat ik maar dan moet hem nog aftrekken. Actually, is aan om check.
feel like as jy gaan aanhou. Jy kan sien dat jy mense wil se kamp nie man. En die ding, dis hoekom ek wil aan after. after. Worst part, Zwaar. worst part, ek kom klein met jou om te sê, jongie man, kick me, what, I don't feel, what. Maar voel as jy comfy is in die ding, ja, be huge. En Fra, how do you feel about? Vir my ek voel, Ja, niks, ek sodra voel. jy comfy is in die ding, ja. Maar moet jy nie nou, omdat jy wil nou, soos dinges lyk maar jy het nie daai comfortability, verstaan jy? Maar hy mens, verstaan jy, daai confidence wat hy mens het om my aan te trek. Don't wanna lie in ek try om beter te wees, but I don't fuck with it actually. Ek try om beter te wees, ek try. Kijk je chance, man. Dat is grappig. Kijk, ons gaan hem nu oprollen, man. Zie. Ja, Salvia, biedt elkaar weer tweede episode. Thank you.